Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. En daarmee bent u weer op de hoogte van alles wat er gebeurt op Curaçao en de omliggende eilanden. We hebben na de reclame ook nog aandacht voor onder meer staatssecretaris Alexandra van Huffelen en een reactie van Foco op een bijzonder voorstel dat binnenkort in het parlement zal worden behandeld. Blijf kijken. We beginnen met het belangrijkste nieuws en dat gaat over het feit dat Curaçao binnenkort een verbod op eenmalig of op het gebruik van eenmalig plastic heeft. Ik zeg het niet goed, maar u begrijpt wat ik bedoel. Volgens Giselle McWilliam, parlementariër die er al lang mee bezig is, zal binnenkort in het parlement worden gekeken naar een wetsvoorstel die het gebruik van plastic dat maar één keer wordt gebruikt, zoals vorkjes, cups, borden, plastic tassen en dergelijke, dat voortaan niet meer gebruikt mag worden en dat er ook een verbod komt op import van dergelijke producten. Het is een lange strijd en het is ook een strijd die op andere omringende eilanden al eerder geleverd is. Onder meer Aruba en Bonaire hebben al een dergelijk verbod. Maar volgens McWilliam wordt er nu aan gewerkt dat ook Curaçao een dergelijk verbod zou krijgen. Dat leidt onder meer ertoe dat er dadelijk minder afval op straat ligt en daar zal iedereen blij mee zijn. Australië vraagt om ingrijpen. De website Dossier Koninkrijksrelaties meldde dit weekend dat er vanuit Australië een brief is gestuurd naar Curaçao. In de brief wordt een verzoek gedaan aan de regering om een eind te maken aan de werkwijze van sommige providers die online casino's en andere gokprogramma's op internet hebben. De brief is afkomstig van de Australian Communication and Media Authority, ACMA, en die laten weten dat sommige bedrijven die via een licentie of vooral via een sublicentie vanuit Curaçao bezig zijn met online gokken zich niet houden aan de wetten van Australië. Australië wil dan ook dat er een besluit wordt genomen tegen dergelijke praktijken. Zoals bekend is minister van Financiën, Javier Silvania, druk bezig met het invoeren van een nieuwe wet over online gokken op Curaçao. Meer aandacht voor wapens op straat. Volgens de partij PIN, momenteel niet vertegenwoordigd in het parlement, een buitenparlementaire partij. Maar die laat weten dat het eindelijk eens tijd wordt dat de regering Pisas zaak maakt van het voorkomen van zoveel wapens op straat. Vorige week hebben we uit een jaarverslag van het Openbaar Ministerie te horen gekregen dat er weer veel wapens in 2022 op straat zijn opgepakt. Zelfs bij een 13-jarige jongen. En dat die aanwezigheid van wapens moet harder worden aangepakt. Aldus PIN die daar vraagt aan de regering Pisas om daar werk van te maken. Agressie tegen toerist. Het is een situatie die we de laatste periodes vaker tegenkomen. Agressie in het verkeer, maar ook agressie tegen toeristen. Dat is op de eerste plaats natuurlijk niet goed, omdat agressie tegen wie dan ook in het verkeer niet positief is en niet goed voor Curaçao. Maar in dit geval gaat het om een toerist. Het gaat om iemand die al langere tijd hier op Curaçao verblijft. Die een volgens anderen vreemde move met zijn auto maakte. Een vreemde manoeuvre bij de benzinepomp bij de Universiteit van Curaçao. Bij Juan Hato. Daarna was er een andere chauffeur die was boos erover. Blokkeerde de toerist zijn auto. Begon te schelden. Begon agressief te zijn. Politie moest eraan te pas komen. Mensen, laten we ons rustig houden. Dat is een bericht. En nu het volgende bericht gaat over een flinke brand op Sanssouci. Bij Sanssouci heeft er een flinke rookontwikkeling plaatsgevonden afgelopen weekend. Het kwam onder meer doordat er een oude auto in de brand vloog. Zwarte wolken waren over heel Curaçao te zien en de brand is uiteindelijk geblust. Gekeken wordt hoe de brand heeft kunnen ontstaan. 1500 NAF voor het Rode Kruis. Via een mediaton heeft het Rode Kruis Kroeskora 150.000 gulden opgehaald. Dat is gebeurd voor middel van een mediaton. Was eigenlijk een $500.000 bedoeld voor de bouw van een nieuw gebouw van de Rode Kruis. Dat is nog niet gehaald, maar de 150.000 is in ieder geval een grote stap in de goede richting.
Kim Rossen is de nieuwe Miss Universe Curaçao. Bij het WTC vond de Miss Universe Curaçao verkiezing plaats. En daar is uiteindelijk Kim Rossen tot Miss Universe Curaçao verkozen. Op de runner-up is Kimberly Fernandes en daarna Bianta Gomperts. Er waren veel mensen aanwezig bij deze Miss Universe verkiezing, ook veel mensen van de regering. Veel ministers waren aanwezig, onder meer minister-president Gilmar Pisas, die de kroon op het hoofd van de nieuwe Miss Curaçao mocht plaatsen. En de nieuwe Miss Curaçao van Curaçao, Kim Rossen, zal Curaçao verdedigen tijdens de 73ste editie van Miss Curaçao, die dit jaar in El Salvador zal worden gehouden. Dat was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame en daarna is er meer nieuws. Subway, su meal of the day, te atrobe. Cu sabor na nobo, manera barbecue chicken y shawarma chicken. Con un bleki di minute maid y waffle fries, bu meal of the day, ta mas mio como nunca. Hey, antes je minute maid nota bocos, bu por cambiar un iced tea of limonada. Pabo sakiko ta e meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. De partij Trabalpa Corsal, die één parlementslid in het parlement heeft, Renox Calmes, heeft vrijdag aangekondigd dat er een wetsvoorstel zal worden besproken in het parlement die het mogelijk moet maken dat mensen van hetzelfde geslacht op Curaçao niet kunnen trouwen. Er is natuurlijk al lange tijd een strijd aan de gang en ook heeft de rechter in december vorig jaar bepaald dat er iets aan moet veranderen. Hij oordeelde dat het uitsluiten van een huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod en de staatsregelingen. Maar volgens de regering van Curaçao, die in cassatie hier tegen is gegaan, en volgens Renox Calmes, parlementariër die niet vertegenwoordigd is in de regering, moet er iets gedaan worden om te voorkomen dat mensen van hetzelfde geslacht kunnen trouwen. Hij denkt dus aan het voorstellen van het indienen van een wetsvoorstel. En we spraken erover met Mario Kleinmoedig, die heeft vanochtend hierop gereageerd namens de organisaties FOCO en Igualdad Curaçao. Die komen op voor de belangen van homoseksuelen en van mensen die willen trouwen. Mario Kleinmoedig legde uit hoe hij de stap van Renox Calmes ziet. Ons is onduidelijk hoe hij dat wil doen. Ik kan me er twee dingen bij voorstellen. We denken dat hij een amendement ergens in de staatsregeling wil zetten, wat zegt dat het huwelijk, net zoals in het burgerlijk wetboek, dat het huwelijk eentje is tussen man en vrouw en iemand anders, of tegen twee verschillende seksen. Maar als hij dat doet, dan verandert dat helemaal niks aan het juridische feit, en dat gaat de cassatie ook niet veranderen, aan het juridische feit die zowel door de rechter als door het Hof is geconstateerd. En dat is dat onze huwelijkswetgeving, ons burgerlijk huwelijk, zoals in het vervat in het burgerlijk wetboek, dat dus in strijd is met artikel 3 van onze staatsregeling, onze grondwet. Dat is wat de rechter gezegd heeft. En dat heeft de rechter gezegd. En ik denk, Calmes zegt dan in zijn perscommuniqué, wat we wel gekregen hebben, dat hij dus tegen is door de rechter. Hij protesteert tegen het feit dat de rechter op de stoel van de parlement is gaan zitten. Maar als hij dat zegt, dan kan hij het niet hebben over de constatering of een wet discriminerend is of niet, of in strijd is met een andere wet, een hogere wetgeving, namelijk de grondwet. Dat is precies de taak van de rechter. Ja. Wat de vraag is, en dat is de voornamelijke centrale vraag bij cassatie, kan de rechter de overheid dan ook opdracht geven daar wat aan te doen? Ja. En daar gaat het om. Dus hij begrijpt het niet. En als zijn wet dus in feite een nieuwe regel over een verbod op gelijkgeslachtelijke huwelijk, et cetera, in de grondwet zet, dan brengt hij die tegenstelling die geconstateerd is tussen het burgerlijk wetboek en de grondwet, die brengt hij dan in onze staatsregeling. Dat kan nooit de bedoeling zijn. Aldus Mario Kleinmoedig, die namens de organisaties FOCO en Igualdad Curaçao opkomt voor de belangen van de hele LHBTIQ+-beweging op Curaçao. Hij weet niet precies waar het wetsvoorstel van Renox Calmes, waar dat op bedoeld is. Er zijn twee mogelijkheden. Hij noemde net de eerste mogelijkheid en dan is er nog een tweede mogelijkheid, Aldus Kleinmoedig. De andere manier waarop hij het kan doen, is door natuurlijk artikel 3 te veranderen en daarin te zetten dat alle mensen gelijk moeten worden
en dat discriminatie niet mogelijk is. Behalve in het geval van het huwelijk. Nou, dat zou heel kwalijk zijn. Want dat betekent dat, mind you, dit is dus de eerste keer volgens mij, volgens ons, sinds de 13 jaar dat Curaçao als land bestaat, dat ze mogelijk altijd gaan proberen om een meerderheid te krijgen voor een verandering van de staatsregeling. Mm-hmm. En dat het dus gaat om ons, dat vinden we een hele twijfelachtige eer. Maar het feit is, als hij dat doet, dat betekent dan ook dat in de toekomst elke andere groep burgers van Curaçao bang kan zijn dat aan hun rechten wordt getornd door een simpele amendement in de grondwet, in de staatsregeling. Dus dat zouden we nog kwalijker vinden als dat het is. En dan gaan we over naar staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Zij sprang onlangs via een virtuele persconferentie met de Caribische pers. Namens de Extra stelde ik haar de vraag over haar reactie op de aanvallen die ze vanuit het Nederlandse parlement heeft gekregen over de onderlinge regeling. Zoals bekend is begin april met Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland een onderlinge regeling ondertekend. Volgens Nederlandse parlementariërs is dat alleen maar weggooien van geld, zijn er te weinig controlemechanismen en is men daar heel negatief over. Onder meer Dorien Kamminga van de VVD stelde hierover kritische vragen en ik vroeg aan de staatssecretaris wat zij ervan vindt. Nou ja, ik denk dat ook toen we de onderlinge regeling ondertekenden en de 3 premiers in Nederland waren, ook de Nederlandse media bijvoorbeeld wel kritische vragen hebben gesteld over wat deze regeling nu precies behelst en in hoeverre partijen, ook de landen, gehouden zijn om wat we hebben afgesproken, het gezamenlijk werken aan die landspakketten ook gaan realiseren. Dus in die zin was het voor mij duidelijk dat er ook partijen in de Tweede Kamer kritisch zijn en het kritisch volgen. En wat ik wel van belang vind is dat iedereen, en zeker de coalitie natuurlijk ook echt hoopt dat dit een succes wordt. Want een succes maken van de hervormingen betekent verbetering van de positie van de inwoners van de landen. En daar is ook iedereen op uit. Maar als het dus misgaat, dan wordt er vanuit Nederland naar u gekeken. Want, je hoort al die woorden over geld weggooien en wegsmijten in een bodeloze put. Voor u is het ook een persoonlijk item, politiek gezien, wat dat betreft. Nou kijk, ik ga heel erg uit van het onderwerp wat we, de toon en de keuze die we ook gemaakt hebben in het coalitieakkoord. En is dat we op basis van vertrouwen moeten samenwerken. Omdat namelijk gedwongen samenwerking gedoemd is om te mislukken, in mijn perspectief. Maar natuurlijk betekent dat ook dat de landen, die hebben zich gecommitteerd aan samenwerken, aan het realiseren van de hervormingen, dat ik er ook van uitga dat ze dat gaan doen. Want ja, inderdaad, als dat niet zo is, dan wordt het voor ons natuurlijk lastig om verder zaken te doen. Dat geldt in iedere, of het nou zakelijke setting is, of het nou tussen landen is of tussen bedrijven. Wat ik overigens wel belangrijk vind om daarbij te zeggen is dat, want er was een soort van beeld alsof we gratis geld zouden geven. Nou, dat is natuurlijk niet zo, want onderdeel van die afspraken, die onderlinge regeling en de landspakketten is ook dat wij subsidies kunnen geven voor projecten. Maar dat zal altijd gaan op basis van de voorwaarden die we daarvoor altijd inzetten. Dat is namelijk dat je het project realiseert op de manier zoals je zegt dat je het realiseert en dat je het ook ordentelijk financieel administreert enzovoort. Dus dat is niet aan de orde. Staatssecretaris Van Huffelen benadrukt dat Nederland werkt op basis van vertrouwen en van de gedachte dat alle landen binnen het Koninkrijk het beste willen voor haar eigen burgers. Daarna kwam er een vraag van collega Rick Hart. Hij stelde een vraag over de herfinanciering van de coronaschulden. Hierover heeft Nederland onlangs verschillende brieven gestuurd naar de landen Curaçao, Aruba, Sint Maarten. En Rick Hart wilde weten van de staatssecretaris of er al gereageerd is. Nee, we hebben van de landen nog geen reactie gekregen. Die zal, hoop ik, in de komende weken er zijn. Ja, de kern is dat we in die brief hebben aangegeven dat we bereid zijn tot herfinanciering. Dus om ervoor te zorgen dat de landen inderdaad niet per 10 oktober alle leningen moeten terugbetalen. En we hebben ook aangegeven onder welke condities. En een aantal daarvan zijn inmiddels natuurlijk ook wel bekend geworden via de media. En hebben we ook gisteren in de Tweede Kamer besproken. Bijvoorbeeld dat er dus die Rijkswet financieel toezicht moet komen voor Aruba. Die Rijkswet is er al voor Sint Maarten en Curaçao.
En dat we aan de regeringen van Curaçao en Sint Maarten vragen een oplossing te maken voor de problematiek rondom Enya. Voor wat betreft Enya ging de staatssecretaris gedurende de persconferentie daar nog wat dieper over in. Ze erkenden dat er een probleem is, dat er een mogelijk probleem is bij de betaling van de verzekeringen door Enya. Daarvoor moet een oplossing komen, maar dat vragen we in eerste instantie aan de landen. Nederland houdt de situatie in de gaten wat dat betreft. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We hebben u weer op de hoogte gesteld van alles wat er ruilt en zeilt hier op Curaçao. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Een hele fijne dag verder, het allerbeste. Tot morgen, tot ziens. Dag.